Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Toto. 17-8 maakt nog maar 9 seconden. Dat is het verschil tussen Jonas Vingegaard en Tadej Pogacar. We gaan nu de Hoge Alpen in en blijft het ook daar een secondspel? Leuk dat je kijkt of luistert naar een nieuwe Wielerflits update. De rit naar de Grand Colombier. Zeg ik het goed? Ja, ik denk altijd aan bier, dus dan wordt het Colombier. Maar... in ieder geval een mooie rit gezien. Waar we de hele dag UAE Emirates in de aanval hebben gezien. Met op de top maar 8 seconden voor Tadej Pogacar. Gaat dat het waard zijn geweest om UAE zoveel energie te verspillen? Maar dan kleur ik het zelf al een beetje in. Voor 8 seconden. Nou, op de Puy de Dôme. We hebben een fantastische inspanning gezien tussen Pogacar en Vingegaard. Dat was het ook 8 seconden. Ja. Nu is het 8 seconden. Ja, dan ga ik terug naar de geschiedenis in de Tour. In 1989 won Greg LeMond de Tour de France van Laurent Fignon met een verschil van 8 seconden. Dus wat dat betreft, 8 seconden kunnen heel cruciaal zijn. Ja. Maar ja, dat was die ene uitzondering dat ze ook het meest kort op elkaar zitten. De vraag werd ook aan Jonas Vingegaard op de persconferentie gesteld. En hij zei van, de vraag was van, blijven het een secondenspel in de Alpen? Of gaan we nu echt grote verschillen zijn? Hij zegt, het kan al die twee kanten op. Ik moet rekening houden met die twee scenario's. Het kan echt een secondenspel zijn. Maar het kan ook echt weer die minuten zijn. Zoals hij op de Granol heeft toegeslagen vorig jaar. Ja, je weet het niet. Maar ze zijn wel enorm aan elkaar gewaagd. Dat hebben we wederom gezien. Begin van de Tour hadden we het duel wat eigenlijk aangekondigd was al een beetje ten grave geleid, Jury. Maar het blijft een duel. Het is weer een duel geworden. Ja. En dat is de verdienste van Pogacar en ook van UAE Emirates. En ik moet heel eerlijk zeggen, die maakt op mij vandaag toch een veel betere indruk dan dat Jumbo-Visma heeft gedaan. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, ik sprak na afloop ook met Dylan van Baarle. Ik zei, ja goed, toen vroeg ik van, goh, heeft die rit van donderdag nou echt ingehakt? Of was dit een veredelde rustdag? Daar kun je natuurlijk nooit van spreken. Maar hij zei, deze rit was eigenlijk best wel goed te doen. En er was ook vooraf afgesproken dat Van Aert en Van Hooijdonk zich mochten sparen voor vandaag. Dat zijn niet per se de mannen die op de Grand Colombier nog tot 3 kilometer voor de finish eraan moesten zitten. Maar hij zei, ja goed, op zo'n klim weet je dat Pogacar dat heel goed kan. En hoeven we echt niet met 7 man bij Jonas te blijven. En eigenlijk waren ze best wel tevreden. Ja, tuurlijk. Het is natuurlijk idealer als de bonificaties weg zijn. Maar ik denk dat we met 8 seconden tevreden kunnen zijn. We weten dat Pogacar super explosief is op dit soort aankomsten en dit soort dagen. Dus ja, ik denk dat we daar tevreden mee mogen zijn. Ja, als we de ploeg mogen geloven, is tot nu toe alles gelukt. Behalve die tweede dag in de Pyreneeën naar de Côte d'Or, waar ze toen op een counter van Pogacar zijn gestuurd. Is dat denk je ook waar? Of is dit vooral ook weer het mediaspel en het psychologische spel? Nou, dat denk ik eerlijk gezegd niet. Want ik denk dat ze oprecht wel blij zijn. Deze aankomst hebben we gisteren ook besproken. Ja. Ligt Pogacar heel erg goed. Net als Puy de Dôme. En als je ziet dat Vingegaard er eigenlijk 2 keer maar 8 seconden verliest. In totaal maar 16 seconden. Is niet veel. In deze fase lijkt dat wel zo met een verschil van nog maar 9 seconden. Maar de echt zware bergritten waarvan ze bij Jumbo-Visma ervan overtuigd zijn dat Vingegaard daar een slag kan slaan. Ja, die komen nog. Ja, maar zijn ze daar wel van overtuigd, hè? Want dat is toch wel hetgeen... Dat laten ze uitschijnen. Laat ik het zo zeggen, na die Col du Granon vorig jaar, heb ik het idee dat ze daar volledig aan vasthouden en zeggen, oké, dit kunnen wij veel beter dan Pogacar. Maar ja, ik ben benieuwd of dat ook Dat denk ik is. Ook, maar dan vraag ik me af, waarom doe je dan in zo'n rit als gisteren op donderdag naar Belleville en Beaujolais, waarom ga je dan de hele dag koersen om zeker te zijn dat Pogacar niet die bonificatieseconde kan krijgen? Dan past dat helemaal niet in die denkwijze wat ze zouden hebben. En dan zeg ik toch van, dat straalt toch angst uit dat ze niet het verschil gaan maken zoals vorig jaar op die Granon, op die langere klimmen, op die hogere klimmen boven de 2000 meter. Want dat is hun tactiek. Daar hebben zij volgens de berekeningen de fout die Pogacar zelf had toegegeven in de podcast van Geraint Thomas. Boven de 2000 meter kan ik nog wel eens in problemen komen. Plus ook dat, wat we vandaag gezien hebben, bergop vond ik Emirates veel sterker dan Jumbo-Visma. Met Soler, met Grosjean, met Maika, met Adam Yates en dan nog Pogacar. Waren 5 man, terwijl Vingegaard eigenlijk in het slot alleen nog maar Van Baarle was. Die echt niet van hetzelfde niveau is
als het merendeel van die vijf namen die ik net noemde. Bergop uiteraard. En Koes, die wel weer van absolute goudwaarde was. Maar ja, als dat straks nog een duel wordt en Koes heeft wel eens een slechte dag in een grote ronde. Wat nu als Vingegaard in één keer alleen komt te zitten? En niet te vergeten dat ook Koes al in week 1 aan het werk is geweest. Daar zagen we andere rondes altijd bewaard blijven tot die derde week. Dat is zelfs als een slechte dag meestal al wat vroeger in die wedstrijd. En die werd altijd bewaard tot het laatst. Nu eigenlijk al vanaf week 1 dat hij moet werken, dat hij meegaat. Je ziet ook in de tactiek bij de andere ploegen, wat Van Dongen gisteren zei, dat ze hem ook niet laten rijden. Dus het is ook, hoewel die de meeste knecht is eigenlijk van de ploeg, is het wel een heel andere instelling en koerswijze ten opzichte van andere jaren. Ja, en we moeten ook niet vergeten dat Koes ook al 3 weken Giro in de benen heeft. Je zou toch zeggen op een gegeven moment dat de koek op is. Dus het kan de most valuable player voor Jumbo-Visma worden deze Tour. Maar ook in negatief opzicht, want als hij er niet meer is, dan is het bergop Vingegaard tegen 5 man van UAE Emirates. Ja. Raymond, hoe pijn gaan die 4 seconden bonificatie, hoeveel pijn gaan die doen bij Jumbo-Visma? Want het is wel de grote angst waarmee ze de hele Tour al rondrijden. Zorgen dat er geen bonificatiesecondes worden verloren. Ja, wat vandaag wel gebeurd is. Nou, ik denk dat je niet naar die 4 seconden moet gaan kijken, maar dat je vooral naar de optelsom moet gaan kijken van alle bonificatieseconden. Je had dat berekend, hè, Juri? Ja, de Pogacar heeft tot op heden 30 bonificatieseconden gepakt, de Vingegaard 11. Dus dat is een voorsprong van 19 seconden. Ja. Nou, dan kun je toch wel eigenlijk stellen van, we zitten de helft van de Tour zit erop, 1,5 week hebben we gehad. Ja. Dat verschil is toch wel redelijk miniem gebleven. Dus dan heeft Jumbo-Visma het daarop toch wel redelijk goed gedaan. Zeker. Alleen, ik snap aan de andere kant ook wel de angst voor die bonificatieseconden. We zitten nu op de helft. Als je platgeslagen het dubbel rekent, dan zit je op 1 minuut ten opzichte van 22 seconden. Ja, dat is natuurlijk wel 38 seconden. Een hele hap die aan het eind van de Tour wel best een verschil tussen 1 en 2 kunnen zijn. Ja. Ga eens even luisteren naar de Martin van UAE Emirates. Ik vroeg eigenlijk naar ook psychologisch voor hun een overwinning is die 4 bonificatieseconden. It's necessary more of mentally the legs, using the legs in the more. But obviously in that moment is the 3 days, the last 3 days. Take the some second is really, really good for us. When do you expect to gain the yellow jersey? Step by step. Wel dus bonificatieseconden voor UAE. Maar niet in dit zegen. En daar leken ze duidelijk voor te rijden. Want van begin van de etappe tot het slot op kop gereden. En ook die grote kopgroep continu willen controleren. Geen ritzegen dus. Die ging wel. En dat was best een mooie zegen. Mooie prestatie. Naar Kwiatkowski. Ja, we zeiden gisteren al van er winnen eigenlijk alleen maar grote namen op Le Grand Colombier. Le Grand Colombier. Maar dit is echt een grote naam. Ja. Voor het grote publiek is het misschien, die denken Kwiatkowski net niet winnaar. Maar als je toch ziet wat hij al gewonnen heeft in zijn carrière. 10 jaar terug, bij zijn eerste toerdeelname meteen 11e. Wereldkampioen gewonnen, San Sebastian, 2 keer Amstel Gold Race, Tirreno Adriatico. En zo kan ik nog wel even doorgaan. Dit is een van de beste renners van zijn generatie. En die wint hier op Colombier. Colombier, ik zeg het, blijf verkeerd zeggen. Maar ook de manier waarop hij stand hield eigenlijk. Want als je zag wat voor hels tempo Emirates maakte. En die kwamen eigenlijk kilometers amper lang op de slotklim. Bleven 3.13, 3.10. En pas in het slot dat het hard ging. Ja, maar en het is ook niet voor het eerst. Hij heeft al een aantal keer in de ontsnapping bergop meegezeten. Dat hij heel lang meeging. Dus ik vond het eigenlijk toen hij meezat niet zo'n verrassing dat hij uiteindelijk won. Nee, Kwiatkowski is een renner gewoon echt wereldtop. Daar hoeven we niet lang over te twijfelen. Hij heeft een paar jaar eigenlijk in zijn carrière een beetje verspeeld. Doordat hij dacht dat hij ook een Tour de France kon winnen. Dat hij ook een klassementsrenner was. Dat heeft 2, 3 jaar heeft hij met die gedachten gesprongen. En toen kwam hij tot de conclusie, dit moet ik niet doen. Ik moet toch weer terug naar de klassiekers. Moet weer terug naar ritten winnen. Ja, en sinds dat moment, eigenlijk was de Amstel Gold Race eigenlijk weer de eerste grote overwinning die hij pakte. Ja, is die gewoon weer wereldtop. Ja, hij had er zijn wekker voor gezet. We sliepen in het hotel van hetzelfde hotel als waar ze stonden. Ik deed vanochtend de ramen open. Dat was, ik denk, om 8 uur. En wie zag ik als eerste buiten lopen? Kwiatkowski op zijn telefoon. Dus waarschijnlijk dat hij al een plannetje aan het maken was. Nou, dat is in ieder geval voor hem gelukt. Ging in ieder geval niet in roken op dat plan. En het is sowieso de ploeg die wel de wedstrijd in aan het groeien is. Bernal, al heel vroeg afgeschreven, zien we eigenlijk niet meer. Om maar te zwijgen over Daniel Felipe Martinez. Maar Kwiatkowski nu, Pitcock, Rodriguez. Ja, het is wel een ploeg die. Ze staan met 2 man bij de beste 6.
Ja, je ziet weer Colombianen, zeg ik dan altijd, die hebben een korte levenshoudbaarheid. Je ziet echt dat die heel snel opkomen en dan 3-4 jaar aan de top blijven. En op de een of andere manier kunnen ze niet met die weelde omgaan in een arm land, wat Colombia nog steeds is. Met die enorme hoeveelheid geld die ze verdienen, daar weten ze niet mee om te gaan. En die godenaanbidding ook eigenlijk. Want als je ook hier ziet hoe gek die... je weet niet waar ze vandaan komen, maar zodra Bernal of Uran vooral zich meldt bij een startpodium, je weet niet wat er gebeurt. Ja, alleen bij Biniam Girmay is het nog extremer. Ja. Ja, je kunt meteen horen waar die bussen zijn of waar het is. Want die Colombianen, trouwens ook die Eritreërs, die hoor je overal bovenuit steken. Maar goed, ze zijn in opkomst, maar wel te laat voor ongeveer ieder duel. Ja, om de ritzegen. Je gaat me niet vertellen dat zij hier zo nog mee gaan doen om de Tour de France, Jury. Ja, dat ga ik wel vertellen. Ik denk dat Ineos een ploeg is die veel mensen niet meer verwachten en onderschatten. Wat ik zeg, ze staan met Carlos Rodriguez en Tom Pidcock allebei binnen 5,5 minuut van het geheel. Het wordt heel lastig, maar met een heel goed klimmende Kwiatkowski en ook Jonathan Castroviejo. Stel dat een van die twee meesluipt met Pidcock of Rodriguez in een vroege vlucht. Emirates gaat zeggen, we staan zo ver achter. Jumbo ook. Beetje een Pereiro-CEO-scenario. Nou, dat niet meteen. Maar die kunnen echt nog wel een coup plegen als ze dat zouden willen. Die hebben 4 man die heel goed in vorm zijn. Met ook nog Bernal en Martinez die dan niet in vorm zijn. Misschien in dat voortraject iets kunnen doen. Ik verwacht nog iets van Ineos Grenadiers in het klassement. En wij hebben alle twee een paar weken geleden, onze dark horse was Carlos Rodriguez. Precies. Hebben we toen alle twee keer uitgesproken. En dan kom ik weer, wat jouw paradepaardje ook is, de Tour de l'Avenir. Als je daar op het podium hebt gestaan, ik denk hij in 2020 of 2021. 21, samen met toen won Johannessen, die trouwens hier toen de rit won op Colombia. En Leemreizen was toen vierde als Nederland. Klopt. Ja, het is gewoon een supertalent. Dit is echt, wat Spanje zeiden we van, die komen in een leegte terecht naar Rodriguez, Valverde, Contador. Ja. Maar ja, ze beginnen nu met Ayuso, met Rodriguez. Ja, er staat echt weer een nieuwe lichting. En wat dat betreft gaat Spanje weer de komende jaren een hoofdrol spelen. Ja, ik weet nog heel goed, toen net voor corona uitbrak in 2020, ben ik bij Eolo Cometa geweest in januari in Oliva. Toen zei Contador me dit al, zeg, let op, er is nu iemand die van 18 van onze juniorenploeg naar Ineos gegaan is. Over 5 jaar heeft de hele wereld erover. Dat was Carlos Rodriguez. Maar ik moet toch ook zeggen, Tom Pidcock was vandaag de derde na Vingegaard en Pogacar, de beste klassementsrenner, is ook nog altijd maar 23 jaar. Die kan podium rijden, deze Tour. Ja, een jaar geleden, vandaag precies op 14 juli, dat hij op Alpe d'Huez zegevierde. Ik wil nog één andere naam noemen uit België. De nummer 2 van de dag, met de prachtige naam, voornaam Maxime van Geels. Het is wel de jongen die er al doorheen aan het komen was, gevallen in de eerste week. En komt echt net tekort, hè, om Kwiatkowski was gewoon een maatje te groot voor hem vandaag. Maar dit is een jongen die ook in week 3 absoluut naar moet worden uitgekeken. Nee, ja, absoluut. Ook als je ziet, hè, vanochtend zei hij ook, ik heb een duidelijk plan. Ik moet met voorsprong aan de slotklim beginnen. Dan is er iets mogelijk. Dat plan heeft hij uitstekend uitgevoerd. Hij botst alleen op een renner die net iets sterker was. Ja. Fantastisch gereden in de heuvelklassiekers en dat geeft hij hier een vervolg. Ja. Hij heeft een moeilijke aanloop door die valpartij gehad. Maar dit is echt wel een jongen waar potentie in zit. Ja. En ik vind het daarbij ook echt een hele leuke, vriendelijke gast. Ik denk echt ook wel een publiekstrekker. Ja, ook iemand die loskomt. Ik weet nog dat ik hem 2 jaar geleden voor het eerst interviewde. Dat ik dacht, ja, dit ga ik nooit meer doen. Echt niks zeggend, korte antwoorden. Maar als je ziet hoe die zich begint thuis te voelen in dit klimaat. Ja, vorig jaar dat hij won, die voor het eerst in de Saudi-tour waar ik bij was. Toen was echt nog een schuchter mannetje. En nu is hij helemaal aan het ontbossen. Een beetje zoals ook Ide Schelling dat was. Ook, dat zou ik nu niet meer zeggen hoe los die nu is, dat hij toen hij bij Zeg Racing binnenkwam eigenlijk verlegen was om alles. En nu is het een jongen die eigenlijk de oren van je kop lult. En die weg is ook van Geels op aan het gaan. Nou ja, tot slot ook nog bij hun. Is het contrast wel groot? Want Caleb Ewan, daar gaan we in een andere aflevering, als de sprints weer aan de beurt zijn, nog eens een keer over hebben. Want die heeft een, wat dat betreft, wat lastigere tour gehad. Begin wel eventjes dat podium gezien, maar vandaag afgestapt. Dus winst en verlies, of eigenlijk een positieve noot en een hele duistere noot bij UAE Emirates. Of, bij Lotto Destiny. We gaan vooruitblikken. Morgen de Alpen. We hebben vandaag de hele dag UAE Emirates in de aanval gezien. Of in ieder geval op kop van het peloton. Ja, gaan we dat in dag 2 op rij daarvan krijgen, Raymond? Wat denk jij? Nou, we wisten eigenlijk van tevoren, als je de geschiedenis van de Grand Colombier bekijkt, dat het een secondenspel ging worden, dat veel renners hier dicht nog bij elkaar zijn. Dus je plan is toch wel echt andere koek. Ja. Dan kom ik toch weer terug op een mooie uitspraak die Lance Armstrong in 2002 tijdens de Dauphiné deed.
Hij zegt, uit respect voor deze berg, nu heb ik niet over een col, maar over Mr. Jouplan. En dat verhaal kwam omdat hij in 2000, twee jaar daarvoor, kwam hij echt in de problemen. Hij viel aan, maar vervolgens had hij gewoon echt een zware inzinking en kwam Ulrichem weer voorbij. En dat moment zat hem zo zwaar, dat viel hem zo zwaar, dat hij toen twee jaar later, toen de Dauphiné kwam, dat hij dacht van, ik moet met die berg dat gevecht aangaan. En daarom was hij altijd, dit is geen berg, maar dit is Mr. Jouplan. Ja. En ik ben benieuwd of Pogacar en Vingegaard ook met die insteek van start gaan. Ja. 3-1-1-1 HC. Dat is ongeveer de samenvatting van de dag als we gaan kijken naar de bergen, Jury. Mooie opstelling. Ja, precies. Daar zou Nederland zelf nog wat van kunnen opsteken wellicht. Bonusseconde op die Jouplan. Ja, het wordt sowieso het is ook maar 153 kilometer met de aankomst beneden in het dal in Morsine, in Portet du Soleil. Ja, ik verwacht opnieuw oorlog vanaf de start, want het is eigenlijk vanuit de start klimmen. Wat krijg je dan? Dat er een enorm sterke kopgroep gaat wegrijden, want als je meteen... Als dan Jumbo-Visma ligt wel, ja. Nou ja, precies, maar ik verwacht dus eigenlijk ook mannen van Jumbo-Visma, maar ook van Emirates mee in die vlucht... Om later, hoor ik dan nou gisteren een mooie uitspraak maken? De satellite rider, die dan kan terugdroppen als de kopman dat nodig heeft. Ja, dat verwacht ik echt voor morgen. Grote kopgroep met mannen van het klassement erin. Met de klassementsploegen, dus Jumbo-Visma, Emirates, die dan eventueel in de finale kunnen terugzakken. Want het is inderdaad wel heel zwaar. In 153 kilometer, 5 klimmen gepropt, waarvan 3 van de eerste categorie. En dus inderdaad die loodzware Jouplan van oorkategorie. Met weer die bonussecondes, dan komen we er toch weer op. Ja, ik vermoed dat Emirates en ook Jumbo-Visma daar zeker gebruik van zullen willen maken. Ja, wat natuurlijk een extra dimensie altijd aan dit soort ritten geeft, is dat de finish niet bovenop ligt, maar nog na een afdaling. De strijd wordt niet alleen dus in het laatste uur omhoog gevoerd, maar ook naar beneden. Ja, wie gaat dat beter liggen? We hebben Vingegaard heel sterk zien dalen. Misschien in dat opzicht nog wel beter dan Pogacar. Ben je het dan met me eens? Nee. Ik vind Pogacar is een van de technisch meer begaafdere renners in het peloton. Meer begaafde vind ik althans dan Vingegaard. Heeft die techniciteit uit de cross. En is in mijn ogen de betere daler. Ze zullen niet heel veel van elkaar schelen. En ik verwacht daar ook niet dat daar nog met 20, 30 seconden gesmeten zal worden tussen die twee. Maar ik ben in ieder geval wel blij dat die finish nu beneden is. Want... Hier vandaag lag hij bovenop, moesten ze de renners achteraf nog naar beneden. Nou, dat was een heel gedoe. Ook voor ons, want in één keer kwam er niemand meer naar beneden. En hier stonden we dan ons werk te doen voor Jan met de korte achternaam. Dus wat dat betreft is het morgen maar beter dat die finish beneden in het dal in Portet du Soleil ligt. Ja, we gaan nu echt de Hoge Alpen in. In welke rit verwachten jullie dat het de beslissing gaat vallen? Nou, ik blijf bij de Col de la Loze. Normen. Dan moeten we even wachten tot week 3. Ja. Gaat naar 2304 meter hoogte. Het beroemde fietspad wat aangelegd is om het fietstoerisme in die regio extra aanzien te geven. Ja, dit is zo'n steile berg, echt op de hoogte. En vanaf de eerste dag is duidelijk gezegd bij Jumbo-Visma, dit is een kans alle Col du Granon voor Vingegaard. Dus ik denk echt dat ze daar ook wel de pijl op hebben gericht. Dan moet je dat de komende 2 dagen natuurlijk niet laten liggen. Nee. Jury, als maandag rustdag is, is dan nog steeds een secondenspel? Nee. Dat denk ik niet. Maar dan zal Jumbo-Visma wel wat moeten doen in de rit van zaterdag. Dat is een van die ritten die zwaar is. Waarvan ze zeggen, dat kan Vingegaard beter dan Pogacar. Ja. Ze zullen morgen uit hun hok moeten komen. Goed. Morgen zijn wij in ieder geval weer terug. Dan weten we of het nog steeds secondes zijn of dat er al met minuten gesmeten is. Dat in een nieuwe Wielerfluits update. Dank voor het kijken en dank voor het luisteren. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Toto.